En dan nu uitleg over de politiek. Een zoon vraagt aan zijn vader: pap, wat is eigenlijk politiek? Zegt de vader: jongen, dat is heel eenvoudig. Kijk, ik breng het geld in huis, dus ik ben het kapitalisme. Je moeder beheert het geld, dus die is de regering. Opa die ziet erop toe dat alles hier ordelijk verloopt, dus opa is de overheid. Het dienstmeisje, Maartje, wat we hebben, is de arbeidsklasse. We hebben eigenlijk alleen maar één doel voor ogen, namelijk jouw welzijn, jongen. Daarom ben jij het volk. Je kleine broertje die nog in de luiers loopt, dat is de toekomst. Het zoontje snapt het niet allemaal en ligt er 's nachts een beetje over na te denken. En eindelijk sukkelt hij in slaap. Plotseling wordt hij wakker omdat zijn kleine broertje in zijn luier heeft gepoept en vreselijk moet huilen. Omdat hij niet weet wat hij moet doen, gaat hij naar de slaapkamer van zijn ouders. Daar ligt alleen zijn moeder en die slaapt zo vast dat hij haar niet wakker krijgt. Daarom gaat hij naar de kamer van de dienstmeid, waar hij ziet dat zijn vader bij haar in bed ligt en dat ze vreemde dingen aan het doen zijn. Hij ziet dat opa onopvallend door het raam staat toe te kijken. Ze zijn allemaal zo druk bezig dat niemand merkt dat hij voor het bed staat. Gelukkig is zijn broertje opgehouden met schreeuwen en daarom besluit de jongen weer te gaan slapen. De volgende ochtend vraagt de vader aan zijn zoontje of hij met eigen woorden kan uitleggen wat politiek is. Ja, zegt de zoon. Het kapitalisme misbruikt de arbeidsklasse terwijl de overheid toekijkt en de regering slaapt. Het volk wordt volkomen genegeerd en de toekomst ligt in de stront.